Goeie, en welkom bij Noorderwind Live. Je hoort mij een bijzonder optreden van het Pink Floyd Project. Ze bestaan er 15 jaar en wij vieren het feestje hier. We hebben een heel soort Pink Floyd doen. En nog meer Pink Floyd en nog meer Pink Floyd. Noorderwind Live. Noorderwind Live. Noorderwind Live. Bij Willem de Vries.
Remember when you were young? You shone like the sun. Shine on, you crazy diamond. Now there's a look in your eyes, like black holes in the sky. Shine on, you crazy diamond. You were caught in the crossfire, the time don't stutter, blown under steel breeze. Come on, you target from far away laughter. Come on, you stranger, you legend, you martyr and shine. You reach for the secret too soon. You cried for the moon. Shine on, you crazy diamond. Threatened by shadows at night and exposed in the light. Shine on, you crazy diamond. Well, you wore out your welcome with random precision, rode under steel breeze. Come on, you raver, you seer of visions. Come on, you painter, you piper, you prisoner at shine. Wauw, Piekenvel. Het Pink Floyd Project. Samen even live hier bij u in de studio. Net samen. Het had maar één. 15 jaar verlien begon het al hier. Net in Engeland, bij de originals, om het samen zo te drukken. Maar het verhaal hier in Friesland. Voor jou man, hak op de bank. En we gaan een beetje weer omblikken. Straks ik naar de actualiteit, want ze zijn nog steeds onderwijs met hun tour. En we zullen het verhaal van Pink Floyd vooral muzikaal hier in deze aflevering van Noorderwind Live. Chris, Romke, André, Mike, leuk dat je er binnen. Je hebt op alle verschillende manieren dwaande met dit project tot op de dij van Joert. André, beginnen met jij. Even toch, 15 jaar verleden. We begonnen het mee.
De band waar ik toen in zie, Kevin's Crew, die hier een soort sabbatical. En ik denk, ik wil toch nog eens even wat proberen. En ik denk, Pink Floyd, dat moet nou. Ik ben een groot fan van, nog steeds uiteraard. En ik ga gewoon wat om je heen zien. Ik ga een advertentie op Marktplaats zetten om muzikanten te verenigen. En we hier het samen voor elkaar. En toen weer we starten. Hoeveel muzikanten kreeg je bij elkaar in de eerste instantie? Want er is Pink Floyd op verschillende manieren uitvieren. Hè? Dus de lieds, maar ook groot. Hè? Ja, klopt. Ze zijn maar misschien jou hoor, het originele. Maar wij zochten natuurlijk om het voor het spelen een touringband. Zeg maar, de touringband opstelling. En ik hier eigenlijk de Puls-versie in Holland, 1994. Percussie, wat toetsenisten, zangeressen en dergelijke. Dus dat hebben wij vregen. En ik denk dat het al met al een 2 maand kosten had. En toen konden we de oefenruimte in. Wie die Borman, Romke er voor ik bij of net? Wist u van de eerste horen, had u reageerd op die advertentie wat ik eigenlijk vreeg? Nee, ik zie het bij André in het bandje, Kevin's Crew. De hoest net als schreeuwen. Nee. En onderwijs naar een oefen, Joen. Toen zei hij er hier naartoe van, nou, wordt voor mij dan. Dus dat, ik zei, wees, dat moet altijd wezen. Wie is al fan van Pink Floyd? Of best het meer worden ik nog? Ja, ik ben wel meer worden. Ja, natuurlijk, je kent in die muziek, ik zit wel wat in die progrock, vind ik altijd wel leuk. Hè? Dat vond ik altijd wel leuk, lustig protonaai. En ja, Pink Floyd is er natuurlijk ook wel op en top. Dus dat, ja, dan leven we hier even zelf in. En dan komt het, moet je vanzelf leef hebben ervan. En het is prachtige muziek om te spelen natuurlijk, dus dat, ja. Ja, en dat wil ik vragen, maar is het moeilijk, tenminste in het begin. Ik bedoel, je speelt het nog zo lang al, dat denk ik redelijk vertrouwd is. Maar moest je er heel bot in eten, zeg maar, om het een beetje onder de knibbel te krijgen? Ja, dat wel. Vooral in het begin wel even. Het niveau liep flink hoog, zeg maar. Dus dat weer wel even een oppoortje. En het zijn al wel wat langere nummers. Het is net 3 minuten nummers. En ja, die structuren, dat is toch wel eens even bijzonder. Soms wel een rare maatsoort. En dan is dat wel eens even, door het wel eens wat langer, voordat je het in de vingers houdt. Naast op de bank Chris, Sjonger. Die werkt Ik al heb wel eens, geboden op die marktplaatsadvertentie, maar ik kwam er eerst niet door. Serieus? En dat had ze aardig inhellen, denk ik wel net. Ja, hoeveel had ik uiteindelijk geboden? Ik dacht, ik moet en ik zal. Nee. Om vanwege Pink Floyd of omdat die zangpartijen zo mooi binnen? Of de combinatie daarvan? Nou, nee, dat was een grapje. André die vroeg mij en ik was eigenlijk helemaal geen Pink Floyd fan. Ik kende eigenlijk alleen Another Brick in the Wall. Dus dat is een beetje shame, maar... Dus voor mij was alles nieuw. Ja. Maar goed, inmiddels net meer. Inmiddels niet meer, nee. Is niet tussen wel fan van de Ja, muziek? Zeker. Kun je uitleggen wat het mij die doet? Ik bedoel, het zijn emotionele partijen om te zongen, had ik het idee. Hè? Maar als die vol jaar, dan kun je die net verschoelen. Wordt dat onbelangrijk? Nee, je gaat... Nou, voor mij is het in ieder geval zo dat het niet zo... Je gaat gewoon helemaal op in het geheel. Zo voelt het voor mij telkens. Met het hele nummer, de hele muziek. Ik voel het nooit als dat ik me heel erg focus alleen op de zangpartijen, maar het is alles bij elkaar. Dus de telefoon. Als de microfoon en Trojan worst, naar de man helemaal links. Mike, Loots, technicus. Ja, dat klopt. Van Hast Ecker, de eerste oren ook, hè? Vanaf het eerste uur en ben ik erbij gevraagd ook, inderdaad ook via omdat ik heel goed Pink Floyd kende qua muziek. En ik speelde zelf ook al gewoon gitaar in een bandje. En het was ooit een droom inderdaad ook inderdaad ooit een Pink Floyd tribute band te gaan mixen. En nou, die droom is wel aardig uitgekomen. Ja. En dat doen we nu al 15 jaar met heel veel mooie concerten en heel veel variaties. Dus dat is erg leuk. Binnen mengpaneel nog steeds grutter worden. West alles onder de knopjes krijgen. Maar van de kan je me voorstellen, dat is begeerst mij een stuk of 12 ja, we begonnen met, in de harmonie begonnen we met 88 kanalen. 88? En toen hadden we 2 slagschepen naast elkaar liggen. En uiteindelijk is dat nu gereduceerd tot een digitale tafel waar alles in zit. En dan iets minder kanalen. Maar hoeveel digitale kanalen broek dan? Momenteel dacht ik 48 en nog wat samplekanalen. Dus wat dat betreft zitten we ramvol, zeg maar. Wat is de heilige graal van die Pink Floyd sound eigenlijk? Hoe krijgt die? De heilige graal, dat is toch een hele hoop... ze zeggen altijd een kluitje galm en een beetje chorus. Dan smelt het al in elkaar is over. Dat de truc? En dat is wel de truc, maar ook voornamelijk de basis, de muzikanten zelf en de effecten. Dat is natuurlijk waar de liefhebber op afkomt ook. En de plaat is dan er vol mee met delays en sample effectjes. En
Nou ja, ook Martijn, die hier ook werkt, die heeft heel veel bijdrage geleverd aan de samples. En daar hebben we ook samen jarenlang mee gemixt, zeg maar. En dat is toch eigenlijk wel wat Pink Floyd maakt, zeg maar. Mooi om juist dat te mixen. André, nog even een vraag hoe jij 15 hier. Hij moet verlegen zitten om noemers of zien het zichzelf steeds wel om? Want Pink Floyd, ze schreeuwen geen naar je noemers meer, hè, wat dat onbelangrijk. Nee, hij is net. Er is op zich zoveel beschikbaar, dus zoveel materiaal en ik in hele mooie concepten. Dus er was eigenlijk nooit echt een probleem om iets te vinden. Dus we kost ofwel een heel concept spelen. Dus dat is eigenlijk een hele plaat Wish You Were Here. Het zijn conceptalbums. Dus dat heb ik wel die in. En we hebben eigenlijk een best-of hebben maken. Dus eigenlijk onnoemers net tekort. Welk noem ik hem nou doen? Een prachtige noemer van Dark Side of the Moon. Een bekende plaat natuurlijk. En dat geven u ze dames voor u jongen. Samen met Henk op de steelgitaar en Willem op de toetsen. Het is Great Gig in the Sky. Dit is in Noordwien live. Why should I be frightened of dying? See no reason for it. You gotta go sometime. I'm not frightened of dying at all. Because when you gotta go, you gotta go.
Get away. Get a good job with more pain. You're okay. Money, it's a guy. Grab that cash with both hands and make a stand. New car, carry on, or start daydream thinking I'll be a football team. Money, get back. I'm alright, Jack. Keep your hands off of my stack. Money, it's a hit. Don't give me that goody good bullshit. I'm in a high fidelity first class traveling set, and I think I need a lady jet. Yeah.
Königsstraße Mara. Money, so they say, is the root of all evil today. But if you ask horizons, no surprise, taking all away, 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 Ja, de ene Pink Floyd klassieker naar de oren komt je verhaal. En werd persoonlijk erg blij van. Dit is een speciale uitsturing van Noorderwien Live. Want we doen het alleen maar Pink Floyd Project, omdat ze 15 jaar bestaan. Nog net 15 jaar erbij, maar wel prominent intussen is jonger Wim Holzappel. Pink Floyd fan geworden inmiddels? Nou, al vanaf mijn 14e. Dus dat was in de vorige eeuw, welk jaar hebben we het dan over? 1979. Ja. Welke plaat was toen, hè? The Wall, hè. En daar zitten we nu weer mee in de theatertour, zeg maar. Dus ja, en Wilco en Henk ken ik al langer van de band. En die vroegen mij, wil je auditie doen voor The Wall? En toen dacht ik, ja, dat kun je niet aan een beter iemand vragen. Want ik was al vanaf mijn 14e fan van die plaat. Ja. Maar zong jij al stukken en nummers van Pink Floyd? Nauwelijks. Ja, in de badkamer. Ja, en fonetisch ook. Dus ik moest de tekst gaan leren. En ik weet nu eindelijk waar het over gaat, gelukkig. Maar nee, het kostte me weinig moeite om The Wall te leren. De liedjes van vandaag zijn niet van The Wall allemaal, eentje. Dus daar moest ik even inkomen. Maar ja, het ligt mij wel volgens mij, die rol van vooral Roger Waters. En met die man heb ik ook het meest van Pink Floyd. Waarom? Hij is, zo ben ik helemaal niet hoor, maar hij is heel cynisch en scherp. En hij heeft een soort poëzie over zich die eigenlijk geen poëzie is. En dat vind ik heel mooi. Je leest zijn teksten, ook in The Wall, die albumhoes staan ze allemaal in. Nou, dan kun je echt zo, ik wel in ieder geval, kijken van, dat past nooit in een zin. Dat kan niet. Dit kun je niet zingen. Nou, dan hoor je het en denk ik, nou, dat kan toch. Ja. En dan gaat het nog ergens over. Hij heeft een hele scherpe blik op onrecht. Dat komt door zijn geschiedenis, door zijn jeugd. En ja, dat raakt me aan alle kanten. En de muziek kwam op een heel goed moment in mijn leven. Want ik was 14 en toen luisterde ik naar ABBA op de radio en de psalmen van mijn moeder in de keuken. Ja, en toen was daar The Wall. Ja. En toen dacht ik, jeetje, dit kan ook. Zo kan het ook. Ja. Jaren later sta je in de studio om deze nummers live te doen. Fantastisch. Moet qua show ook fantastisch zijn. Het is een prachtige muziektheatervoorstelling. Het is geen coveravond, die Wall in ieder geval niet. En dat vind ik ook fantastisch. Dus het is een hele mooie show met visuals, videofilms, allemaal bewegende schermen. Prachtig geluid, samples, weet ik het. Ja, en ik moet een beetje zingen acteren. Dus ja, dat vond ik ook fijn om te doen. En ja, nou ja. Komt fantastisch hoor. Dank je wel. Ik ga even naar die Boorman. Henk Bennen, gitarist van in dit geval Pink Floyd Project. Ooit Prodigal Sons, hè? Oh ja, dat is ook ja. Ja, het lange verleden. Ja, dat is heel lang geleden. Ja. Toen met van die wilde haren nog. En, maar wel grote shows went. Ja, zeker. Zijn we zijn naar Amerika geweest, Pinkpop, dat soort dingen. Dus, maar goed, ja. Komt het gevoel een beetje overeen met zo'n grote show is dit? Nee, het is wel heel anders. Dat is meer rock'n'roll. En dit ligt mij eigenlijk nog wel meer hoor, Pink Floyd. Waarom? Omdat het technischer is misschien wel? Nou, de stijl van Gilmour, die vind ik gewoon een fantastische gitarist. Dus nou ja, ik kan hier mijn hart ophalen. Is het omschreeuwen, die stijl? Ja, het is wel heel bluesy, maar met zoveel gevoel. En zoveel, ik dacht ook van dat doe ik zo even. Tenminste, dat dacht zo ik. klinkt het dan, hè? Ja, maar dat is niet zo. Je moet echt wel heel goed naar die sound luisteren. En dan nog benader ik hem bij lange na niet natuurlijk. Die man die is gewoon uniek. Maar zijn stijl vind ik gewoon fantastisch. Bestudeert hem nog steeds dus? Zeker. En het mooie is, tegenwoordig heb je internet. En er zijn ook andere mensen die echt zo fanatiek zijn dat ze hele sites bouwen over hoe hij zijn geluid bouwt. Dus daar kijk ik dan naar en dan denk ik van, oh ja, zo doet hij dat dus. Maar hoe speelt het hem?
Wat zeg je? Doe spelers hem. Ja, zeker, zeker. Ja. Dank u wel. Super. Ja. Ik ren even terug. Bij Pink Floyd, je hebt natuurlijk een koor. Speciaal koor in dit geval. Want ze nemen zichzelf de Floydettes. Mooie vondst trouwens. 3 dames. Petra en de beide zussen. Hoeksma, Femke en Sanne. Begin even met jij, Petra. Want hoe is dit, Pink Floyd? Is het moeilijk of niet? Nou, toen we begonnen, toen was het wel even uitzoeken en alle koortjes en alles leek op elkaar in het begin. En het was wel even uitzoeken, ja. Zingen jullie constant hetzelfde of zit er in die 3 stemmen ook nog weer variatie in nummers? Heel veel variatie. Heel veel. We hebben wel een soort vaste verdeling van laag, midden, hoog. Maar het is elke keer anders eigenlijk. Hoe heb je dat dan met zo'n grote band? Ik bedoel, je moet de timing van die band een beetje vasthouden. En ondertussen moet je ook op elkaar letten natuurlijk. Ja, dat Dat is allemaal techniek natuurlijk. Ja, dat is techniek, ja. Lekker om te doen. Zeker, ja, heerlijk. En zo fijn dat het ook weer mag. Ja, top. Pink Floyd. Ik moet voort onuithalen denken. Vooral die ene. Ja, ik. Het meesternummer. Ja. Hoeveel pine kost die dat? Nou, ik ga wel tot mijn max. En dat vind ik heel lekker. Om echt wel even, het komt, je doet het lang zo vaak niet. En dan Great Gig, ik weet nog, 8 jaar geleden ongeveer begonnen zijn wij gevraagd om mee te doen. En toen werd er eigenlijk voorzichtig gevraagd, willen jullie ook de Great Gig doen? Zo van, nou, dat zouden ze wel. En wij zeiden eigenlijk, ja, dat willen wij heel graag. Ja, dit is het nummer waar wij toch echt wel even mogen shinen. En dat doen wij heel graag. En dat doe ik hartstikke goed. Maar ik kan me wel voorstellen, als je eens een keer in dat heeg zit en de best volle bak ontjongen, best nooit bang dat je denkt, oh, had je me net brekt. Ja, ik heb wel eens dat ik zo ver kan gaan. Dat heeft dan met een ademsteun te maken. Dus hoe je je kracht eigenlijk wat verdeelt. Ik heb tijdens de concerten 1 keertje gehad dat ik dacht, nu ga ik oud. En dat gebeurde er? Het gebeurde niet. Nee, concentratie, fan, blijf staan. Ja. Is dit een beetje de hemel, Pink Floyd, zangeres? Nou, Even qua techniek en hoe die er helemaal in jagen. Ik vind van wel. Ja, als je een zangeres bent die van harde uithalen houdt en rock. Lekker galmen. Ja, dan is dit echt genieten. En met zo'n geweldige band. En zijn soms best wel momenten dat je even niet zingt als backing vocalist. Maar dan is het gewoon echt lekker op die gitaarsolo. En daar genieten wij elke keer weer van. Ja, want ik zou je mij constant mij bewegen, mij dansen en gewoon in dat ritme van die band ik bleef. Hè? Ja, want het is ook natuurlijk een feestje met z'n allen. Hè? Sommige nummers zijn heel serieus. En dan daar pas je ook op aan. En je gaat in dat gevoel mee. Maar het mag ook zo nu nog wel even lekker losjes. En lekker plezier gemaakt worden. Ja. Lekker uit Helly. Welk nummer game Dwano? Wish You Were Here. Live in Noorderwien. And discipline remains massively. Yes, and neither would you, Derek, this star nonsense. Yeah. No, it isn't. I'm sure of it. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail?
smile from a veil. Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for ghosts? Hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, cold comforts for change. Did you exchange walk-on parts in a war for a lethal in a cage? How I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have you found? The same old fears. Wish you were here. Ja, wat een opname, wat een band, wat een muziek. Fantastisch. Pink Floyd Project. We gaan nog één nummer. André Becker. Eerst even over Joert, want je spelen een aantal nummers. Dat komt echt weer uit een set waar je die ooit eens een keer spelen is door Pink Floyd zelf. Nou, we kwamen per toeval achter, zeg maar. Want het is een network setlijst, zeg maar, van het legendarische concert van Pink Floyd. Daar zit dan ik nog Run Like Hell in. Nou ja, die doen we nou net. Maar het wie eigenlijk voor u gewoon de bedoeling om een mooi best-of van toch wel de knijters van de hits en de bekendste nummers van Pink Floyd te spelen in Joert. De komende tijd, wat ga je mooi doen? De bedoeling is dat we lekker verder gaan met The Wall, theatershows, tournee door heel Nederland. We gaan in oktober al een keer even spelen, nou natuurlijk heel lang niks. En nou vanaf november hopelijk gewoon verder. En de druk lekker opvieren met de optredens en we gaan lekker los. Maar voorlopig eerst even The Wall dus? Ja, dit seizoen van het theater is het nog The Wall. En dan gaan we onder ons terug met het bouwen van een nieuwe show. Ja, dat hoort net weer op, hè? Het hoort net weer op. Nee. Welke game was laatste door? Prachtig nummer. Pink Floyd, Comfortably Numb. Echt genieten dus. Dit weer Noorderwien live. Ik neem alvast afscheid voor je. Bedankt voor het zien en voor het hartje natuurlijk. Na weekend ben we er weer. En nog één keer Pink Floyd. Hello, is there anybody in there? Just not if you can hear me. Is there anyone home?
can ease your pain, get you on your feet again. Relax, I need some information first. Just a basic fact. Can you show me where it hurts? There is no pain, you are receding. A distant ship small on the horizon. You are only coming through in waves. Your lips move, I can't hear what you say. When I was a child, I had a fever. My hands felt just like two balloons. Now I've got the feeling once again. I can't explain, you would not understand. This is not how I am. I have become comfortably numb. I have become comfortably numb. Okay, just a little pinprick. There'll be no more. But you may feel a little sick. Can you stand out? I do believe it's working. Good. That'll keep you going through the show. Come on, it's time to go. There is no pain, you are receding. A distant ship smoke on the horizon. You are only coming through in waves. Your lips move, I can't hear what you say. When I was a child, I caught a fleeting glimpse out of the corner of my eye. I turned to look, but it was gone. I cannot put my finger on it now. Child.
Proost. Proost.